Hallo allemaal en welkom bij de eerste Nederlandse top 10 spelervideo. In februari heeft de Nederlandse Oost-community gestemd op wie de beste spelers van Nederland zijn. Iedereen heeft gestemd door een top 10 te maken van hun favoriete spelers en daarmee hebben wij een aantal punten verdeeld. Gebaseerd op een plek in de top 10 zijn een aantal van hun beste replays verzameld om van te genieten. Zonder verder te veel getreuzel, de video. Gladiol is de oudste speler die je op deze lijst zal zien. Zijn carrière is bijna 10 jaar lang en nog steeds behoort hij tot de top van Nederland. In Double Time en vooral in oudere maps is hij superieur. Maar eigenlijk is hij overal goed in. Dit valt ook zeker te zien aan zijn tourney performance. Zijn consistency is een van de beste op elke map. Consistency van een pakje boter. Zo wordt Damn Jelly vaak beschreven. Maar wanneer deze man een goede dag heeft, is hij niet meer te stoppen. Als alternator heeft hij veel scores die weinig mensen rond zijn rank hem nadoen op zowel Double Time als Hard Rock. Als een van de spelers van de oude garde is het knap dat hij tot deze dag nog zo competitive bezig is. Hidden en nog meer hidden. Het is moeilijk om iets anders te vinden in SCO's en toplays. Aim en technische scores zijn geen probleem, ondanks zijn nogal rare verticale tablet playstyle. Zijn accuracy op ritmisch complexe maps met hidden hardrock is niet te toppen. Hoewel SCO een lange tijd gestagneerd is in zijn rank, begint hij nu opnieuw met het beklimmen van de rankings om zijn rival Zenu een stap voor te blijven. DT-farmers vind je zelden in top 10 lijsten, maar voor Timpai moesten we een uitzondering maken. Zowel speed, stamina en aim heeft hij onder controle, zoals te zien in zijn wereldberoemde Airplanes DT choke. Hoewel zijn egg niet altijd 100% is, neemt dat niet af van de gekke plays die deze man neer heeft kunnen zetten.
Op het eerste oog lijkt Pittig Baasje gewoon je ordinaire haar-aim-farmer, met een HR-FC op If You Can't Hang en Feeling Sky als topplays. Maar als je verder kijkt naar zijn DT en nomad skills, is Pittig ver hiervan. Ondanks dat Pittig Baasje de laatste tijd inactief is geweest vanwege Unie, verdient hij zijn plekje op deze lijst zeker. Gumirin is verreweg de snelste speler in Nederland die geen double-time farmt. Zijn topplays laten vooral zijn hardrock en nomad skills zien, maar zijn speed en stamina geven hem echter de mogelijkheid om technische double-time maps te spelen, die weinig mensen hem nadoen. Gumirin is zeker niet de beroerdste in tournees en liet ook een uitstekende performance zien tijdens DOC, waar hij net van lezen verloor. Hoewel Amnesia dit jaar weinig scores heeft gezet, is hij nog steeds een bijzonder goede speler. Sinds hij zijn setup geüpgrade heeft, is hij naast het spelen van alternating maps op een hoog niveau ook druk bezig geweest met zijn DT-skills te verbeteren. Met zijn consistency in toernooien kan hij zijn team carryen op allerlei technische maps.
Jackie Lam 5, voormalig nummer 1 van Nederland. Wie kent hem niet? Speed en aim zijn geen probleem voor deze man, maar laat je niet misleiden. Hij kan namelijk veel meer. Als een van de oudere spelers op deze lijst kan hij net zo goed oude reading maps als de nieuwe technische. Hoewel hij de laatste tijd vaak andere game modes speelt, is hij nog steeds een solide allrounder en heeft hij een welverdiende plaats in de top 10. Dan hebben we het tegenovergestelde van Jackie. Girafknil is verreweg de beste streamspeler die Nederland te bieden heeft. HD, HDHR of Nomad, het maakt voor deze knaap niet uit. Hij is ook erg actief in de tournament scene waar hij altijd uitstekende consistency vertoont. Met dezelfde consistency is hij ook in staat lange marathonmaps te FC'en zonder al te veel moeite.
Volgens mij is vrijwel iedereen het erover eens dat Laser de hoogste plek op deze lijst verdiend heeft. Met een eerste plaats op DOC en een uitstekende performance in OWC is 2017 een erg goed jaar voor hem gebleken. Oude maps, deckmaps, alternating, noem het maar op en Laser is er goed in. Laat je niet misleiden door zijn lage rank, want er zijn maar weinig spelers die na kunnen doen wat Laser kan.